Welkom bij deze video, Raymond hier en vandaag laat ik een aantal oefeningen zien voor je sixpack. Ik begin met wat ik persoonlijk de beste oefening voor de buikspieren vind en dat zijn de roll-outs. De oefening is vrij simpel, alleen je moet er wel voor zorgen dat je de kracht echt uit je buik haalt en niet gaat hangen in je rug. Merk je dat dit toch gebeurt, zorg er dan voor dat het wieltje ergens tegenaan komt, zodat je je range of motion iets verkleint. Voor deze oefening heb je overduidelijk een ab wheel nodig en die kun je eigenlijk bij iedere sportzaak wel krijgen voor nog geen 10 euro. Als je nou geen ab wheel hebt, kun je rollouts ook uitvoeren met een barbell, een dumbbell of een fitnessbal. De tweede oefening zijn de barbell landmines. Deze oefening traint de spieren aan de zijkant van de buik, want die moeten natuurlijk niet vergeten worden. Om de oefening uit te voeren houd je je armen recht voor je en beweeg in één vloeiende beweging van links naar rechts. Let erop dat je de kracht echt uit je buik haalt en er niet onnodig veel gewicht op gaat doen, waardoor je de oefening verkeerd gaat uitvoeren. Wil je nou wat variëren met de oefening? Voer de oefening dan liever wat explosiever uit dan hem te zwaar uit te voeren. We zijn aangekomen bij nummer 3 en dat is de bench v sit-up. Probeer voordat je begint met bewegen je buikspieren aan te spannen, zodat je de oefening veel beter uit kunt voeren. Wijs met je handen naar je tenen toe en het is niet verplicht om ze aan te raken. Je kunt de oefeningen lichter maken door je knieën naar je borst toe te trekken en je armen omhoog te laten wijzen. Een tweede leuke variatie is degene waarbij je het bankje beethoudt. Zo wordt de oefening voor veel mensen makkelijker doordat je wat steviger zit. Wanneer je je beet houdt kun je jezelf veel meer concentreren op je buikspieren omdat je jezelf vanzelfsprekend niet hoeft te stabiliseren. Ook kunnen we zo een variatie toepassen door bijvoorbeeld de oefening sneller uit te gaan voeren. De reverse crunch. Houd je rug plat op de grond en trek vooral niet aan je nek. Om dit te voorkomen plaats ik mijn middelvingers altijd tegen de zijkant van mijn hoofd aan en leg ik mijn handen niet achter mijn hoofd. De scissor kicks. Probeer je rug in een normale positie te houden, dus niet te hol en ook niet te bol. Gewoon net alsof je recht overeind staat. We willen beide benen een klein stukje van de grond afhalen en we beginnen ze rustig heen en weer te bewegen. Let erop dat je de oefening niet al te zwaar uitvoert. Dit merk je zodra je rug hol begint te trekken. Dit is een teken dat je buikspieren geen kracht meer kunnen leveren en daardoor trekt je rug hol. Bedankt voor het kijken, ik hoop dat je wat aan hebt gehad. Het zou leuk zijn als je even een duimpje omhoog achterlaat. En wil je nou nog meer van zulke video's zien, neem eens een kijkje op mijn kanaal. Dan vind je nog meer allemaal fitness gerelateerde video's. En dan kun je je ook gelijk abonneren. Bedankt en tot volgende week.